begonnen. What we are having today, the new life in the Spirit. Wat we vandaag hebben weer het nieuwe leven in de geest. I want some best scholars, some best students in the house. Ik wil sommige beste studenten in het huis. Everybody close your books. Iedereen de boeken dicht. That will encourage me to understand that this is a Bible school. Dit is een Bijbelschool, dus doe maar de boeken allemaal dicht. I need somebody from this side without going through your notebook. Zonder door je notebook te gaan heb ik iemand van deze kant nodig. The 4 laws in the scripture which I discussed with you all. So somebody from there. De 4 wetten. At least you save them by bell. It's good at least somebody to rescue you there. All right, okay. Give us something. There is the law of Moses, then there is the law of the mind, and there is the law of the sin, and there is the law of the spirit. All right, hold on there. That's good. Oh. That's good. Dat is goed. You raise up your hand, that's good. But let me give other people a chance from another group. Let's see the group that's going to win. Dan gaan we een ander iemand de beurt geven. From this group, van deze groep. She mentioned 4 words and laws that is in the scripture. Ze heeft 4 wetten genaamd dat in het woord staat. Can you tell me the differences? Kunt u mij het verschil vertellen? 2 of the differences. Let me save you. 2 of the differences here and 2 of the differences here. 2 van de verschillen moet deze groep vertellen en 2 van de andere verschillen moet die andere groep vertellen. Wie kan dat? Thank you, Pastor. I'll go with the law of Moses and the law of the Spirit. The law of Moses was mostly based on obeying the laws he gave physically. That, you know, if you don't do this, they see you doing this. That's where you get punished, or you don't see God. Then the law of Spirit is the law of Spirit is the law that from you comes from your you know that from your conscience comes a lot of things, the things that you ought to do, and that's after the encounter, that's after the death and the encounter of Jesus Christ. Then now you have it. That's the Spirit that is after his death on the cross, and he got raised up again, and he gave us that Spirit now. So from you know it without somebody even being around. You know what you ought to do, how you have to serve God, and you don't need to be caught in the act because you know what you have done differently around. Okay. This group. Deze groep. That includes also those who are behind, those in the after there. Inclusief de mensen die daar tegen de muur zitten. Yes. Okay. He has mentioned 2. Hij heeft 2 benaamd. Wie nog meer? Van die andere groep nou? I will just to back up what Vicky said. No, don't back him up. Okay, I will say that. I just want to differentiate concerning the law of the Spirit, which was given by Christ, and the law of Moses, which God gave to Moses. That's how you expatiate on it. Just to had to read what he said. Okay. Yes. He's already settled. In fact, I give him 60 for it. Oh, okay. I give these people 100 for it because they got it 100 here. So I gave him 60, actually. But I still needed from the remaining 2. De andere 2 moeten we nog weten. Save the people. Wie gaat de mensen redden? That is the rest. Okay, sacrifice. The difference between the law of the sin and the law of the mind is that the law of the mind wants to do good, but the law of the sin is holding back. So that's a difference? Yes, thank you. Dank u. I give you 75, is good, because it's too cut. Dus 75 is goed, want het is een beetje kort. So, if somebody is not here last week, we're not getting well.
Als iemand hier niet was verleden week, dan weet hij het nog niet. Let me remind you again how this works. Laat me u weer herinneren hoe het werkt. Sometimes you teach with what is called objective teaching. Soms onderwijs je met een beetje objectieve manier. Objective teaching, sometimes you do it with like children. Je gaat het doelgericht ga je dan onderwijzen. For instance, you cut a pie. Bijvoorbeeld je snijdt een taart. You ask the child, how many pies do you see? Je vraagt een kind dan van hoeveel stukjes He zie je. says one. Hij zegt 1. Then you cut it into two. Dan snij je het in 2. You say, what is this? En dan, welke is deze? He said it's half. Dat is een half. And what is this? En wat is die andere kant? He said it's half. Dat is ook een half. 1/2. Dat is half, wat 1. Then you say, if you add this to this, how much do you get now? Oh, als je die 2 bij elkaar zet, hoeveel heb je nu? The child will say one because he remember the tap was one. Ja, hij weet nog dat het alleen maar 1 was. Dan zegt hij ook 1. So when you cut it into 4, Dus als je dan snijdt in 4, you will tell the child how many do you see here? hoeveel zie je hier nu? He said it's 1/4. Dan zegt hij 1/4, 1/4. So you begin to teach the child like 1/4 Dus dan begin je dan 1/4 te leren aan een kind. plus 3/4. Plus 3/4. How much? Hoeveel? The child 4/4, which is what? 1. That is objective teaching. Dat is objectief leren. And I thought that was going to help us. Dat helpt ons. You come here. Kom jij hier? Remember now. Herinner nog. Who is he? Wie is hij? You see now you are alive. I thought that would have been in your mind. Ik dacht dat dat nog in je gedachten zou zijn. And what is law of Moses? The 10 Commandments. All right. Come. What is this one? You see now? Exactly. The law of the flesh, which is having problem with this one. They are clashing because he cannot obey this one. You understand? Because it's the law of the flesh. Adamic nature, carnal nature, sinful nature. But that is all those ones not for you in Jesus' name. Dat is allemaal niet voor jou. Now, Sister Christine. You see, I thought that would have been in your mind. So, law of the mind. And what is the law of the mind? De wet van het verstand. En wat betekent dat? The law of conscience. De The wet law of van het conscience wants geweten. to do what? De wet van het geweten die wil wat doen? The law of conscience wants to do what? Die wil naar They de want to law of identify with Moses. it. What happens? Ja, klopt. Ja. Did you get it now? Yes. The law of the mind is a law of conscience. You want to be good. Je wil zo goed zijn. The good that you want to do, you cannot do it because of Zo goed dat je wil doen, The maar je law kan het of niet what? doen, maar vanwege What? de wet van zonde. hold on, let me hear it. The word of what? Oh. Okay, the law of what? Okay, that's what I was hearing and I was getting confused. That one is not in the law. Okay, that is our own rhyming. Otherwise, before people start saying law, look. Yes. What is the next name? Sin. The law of sin and what? Okay, flesh, sin and death. This one want to identify with this one. It was not working. Then I came in last Sunday. What did I call myself? The law of the Spirit of Christ. De wet van de geest van Christus. Because this law, Van deze wet. speaks to this. Deze wet die praat met het vlees. It does not give this flesh. Die geeft die vlees niet de It does kracht. not give this flesh energy. Die geeft je energie aan het vlees. It condemns it. Het oordeelt het. Because the law is righteous. Want de wet is It rechtvaardig. doesn't sanctify the flesh. Het heiligt het vlees niet. It doesn't excuse you. Het geeft je geen excuus. It does not exonerate you. That means you are saying free.
Het geeft je geen vrijheid. So because the flesh cannot handle it, Want vanwege dat het vlees het niet aan kan. when Jesus at the time said the spirit is willing but the flesh is what? Weak. De geest die is willing, maar het vlees is zwak. This is one human being, eh? This is just one human being. Dit is gewoon één You persoon, understand? hè? This is one person. But this one is saying, I wish I could be a good husband. Dus deze die zegt, van, ik wou dat ik een goede man kon zijn. What is this saying? Wat is die andere die zegt? Righteousness. Rechtvaardigheid. I wish I could not keep fighting. Ik wou dat ik niet bleef vechten. But this flesh said, hey, you must fight. Maar deze vlees die zeggen, je moet vechten. Otherwise everybody will take your head and clean the floor. Anders neemt iedereen je hoofd en gaat dweilen There erin. is Zeg human maar. right, there's this right, there's that right. Dat is mensenrechten. So now, because this one is always there, Vanwege dat deze altijd daar is. when she accepts Jesus Christ, then the spirit of the law Wanneer zij Jezus accepteert, dan gaat de wet. of life comes in. De wet van leven, die komt dan binnen. Empowers the spirit. Die bekrachtigt de geest. Sanctifies the heart. Heiligt het hart. Purifies your thoughts. Die maakt de gedachten puur. Energizes your spirit. Die geeft jouw geest kracht. Let's remove condemnation. Die haalt oordeel daar weg. And they begin to deal with this one. En begint af te rekenen met deze. With the power of the law of the Met spirit. de kracht van de wet van de This one geest. begins to go down. Deze begint naar beneden te gaan. Do you understand? So Begrijp je? now the hand goes straight on. Nou gaan de hand gewoon helemaal Thou weg. shalt not commit adultery. U zult geen overspel It becomes plegen. easy for her. Het wordt nou makkelijker So voor haar. automatically this is settled. Dus automatisch is deze dan Compleet. gezetteld. Compleet. It's niet meer nodig. Dat is niet meer nodig. No more needed. God doesn't look at his commandments anymore God die kijkt niet meer naar de geboden. because she has fulfilled it. Omdat zij het voldaan heeft. Once in a while, this one wants to stand up. Soms wil deze opstaan. The power of the Spirit. De kracht van de geest. Give Jesus a round of applause. Geef Jezus een applaus. Thank you, Lord. Like I said, Zoals ik zei. remember again the tart. Herinner nogmaals de taart. And I thought I was going to help you. En ik dacht dat dat je zou helpen. Maybe I will do more of that kind of teaching. Misschien moet ik Objective meer van teaching. dat soort onderwijzing geven. Doelgerichte. We are continuing today. My time is fast spent, but I can't do without speaking the word. Otherwise, even God Himself. Ik kan het niet doen zonder het woord te geven. Ik heb niet veel tijd, maar ik moet het doen. Said, they spoke about you, you didn't speak about my word. I don't want to run into trouble with God. Ik Back wil home. niet in problemen raken met God. So we are still going to go further. Mhm. Flat for you. Flip voor mij. Let me see. Selling points. If I don't finish it today, we will continue next week. Als we het niet af Jesus hebben Christ. vandaag, dan gaan we dan volgende week afmaken. Als Jezus And I was wacht. praying and reading the Bible. Trusting God, I didn't know the teaching will come for 30 minutes. Ik was echt de Bijbel aan het lezen en alles mezelf voorbereiden. Ik weet niet dat ik alleen maar 30 minuten zou So, hebben. we have dealt with these laws, which we just finished now. We hebben deze wetten al behandeld. Okay, keep staying there. Let's go now to, we dealt with verses 1 and 2. We hebben geregeld met vers 1 en 2. Let's go on with verse 3. Laten we doorgaan met vers 3. Let me join it up. Verse 1. There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Verse 3. For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God, sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned sin in the flesh. Now, look up here. Verse 3 says, for what the law could not do. Vers 3 die zegt van voor wat de wet niet kon doen. What is it that the law could not do? Wat was het dat de wet niet kon doen? Verse 2.
vers 2. says, had set me free from the law of sin and death. Die heeft mij vrijgemaakt van de wet van de zonde en van de dood. That is the thing that the law could not do, to set you free from the law of sin and death. Dat is wat de wet niet kon doen, wat hij zegt in vers 3, om je vrij te zetten van de wet van de zonde en van de dood. Remember that grace was in the middle. Weet u nog dat de genade, die was in het midden. She signified or represented the law of the law of sin and death. The law of sin and death. De wet van zonde en dood. And the law, which is the commandment of God, en de wet die de gebod is van God, could not set anyone free. Die kon niemand vrijzetten. From the law of sin and death. Van een wet van zonde en dood. What does that mean? Wat betekent dat? It means that the law will not pardon you. Betekent dat de wet jou geen excuus zal geven. Let's see it this way. Laten we het zo zien. If the law in Holland is de wet in Nederland is that when a rapist who is condemned and found guilty, dat een verkrachter, als hij gevonden wordt dat hij schuldig is, that he okay, let's say he is more of man. He will go to prison for 10 years. Dat hij naar de gevangenis gaat voor 10 jaar. That is the law. Dat is de wet. So, in this case, dus in dit geval, it does not matter whether you were so prompted for doing what you did. Dus het maakt niet uit dat je zo snel was, zeg maar, om te doen wat je deed. You can say it was the devil that made me to do this. Je kan zeggen de duivel heeft me dit laten doen. It has nothing to do with the law. Het heeft niks te maken met de wet. The law will not say, okay, it was the devil that did that made you heard voice, that's why you raped. De wet kan ook zeggen, de duivel die kan jou dat hebben laten doen en je hebt het stem gehoord en je ging verkrachten. No. Nee. You will not tell the magistrate or the judge. Je zal de rechter dat niet vertellen. You know, I was drunk. Ik was dronken. I took some hashish. Ik heb hashes ingenomen. I could not control myself anymore. Ik kon me niet controleren meer. I started to hallucinate. Ik begon te hallucineren. So I saw her. Dus ik heb haar gezien. And he raped her. En ik heb haar verkracht. And the law will say. En de wet die zegt dan. Okay, go. Oké, ga maar. Does it happen? Gebeurt dat? No. Nee. You cannot tell the magistrate. U kan de rechter niet vertellen. It is because of the way she dressed. Het is vanwege hoe ze aangekleed is. I came out from my home. Ik kwam uit mijn huis. And I was trying to jog. En ik probeerde te joggen. That early morning. Die vroege ochtend. And I saw her almost naked. En ik heb haar gezien dat ze bijna naakt was. So when she bent down, dus toen ze ging buigen. She was wearing a terrible pant that was exposing everything. Ze had een hele verschrikkelijke onderbroek aan dat alles liet zien. Judge. Rechter. On your honor. Op uw eer. Because of the way she dressed. Vanwege hoe zij aangekleed was. That's why he raped her. Daarom heeft hij haar verkracht. What will the judge say? Wat zou de rechter zeggen? Clap hand for him. Klap in de handen voor hem. And go to the woman who dressed like that and say, you are the fault, you are the fault. Does it happen? Ga naar de vrouw en die zegt, maar ja, jij bent de foute. What will the judge do? Wat zou de rechter doen? After hearing every evidence. Na alles te horen, al die bewijzen. Then he will open the book of law. Dan zal hij de boek openen van de wet. And he goes to the section of that book. En die gaat naar het gedeelte van die boek. He said that whosoever commits rape. Degene die iemand verkracht. Is punishable by law. Die wordt gestraft door de wet. For 10 years. Voor 10 jaar. So based on that. Dus gebaseerd daarop. That man. Die man. Who is the honorable judge? Die is de eerbare rechter. Has nothing but to follow the law. Die moet gewoon de wet volgen. And looks at that person. En die kijkt naar die persoon. He said, I hereby sentence you to 10 years. Die zegt van hierbij word je dus voor 10 jaar gevangen genomen. According to the law. Aangezien de wet. And the people from prison yard, they come down and
do what? En de mensen van de gevangenis die pakken zijn hand en die wordt geboeid. He has a new home now. En nu heeft hij een nieuw huis. And he's going to be there for the next 10 years. En die gaat daar zijn voor zeker 10 jaar. The only thing that will pardon you is when you are found not guilty. De enige die jou kan helpen is als jij niet schuldig wordt bevonden. You are innocent Dan ben je onschuldig. by what the judge could go through. Door wat de rechter dus kon doorgaan. So what am I saying? Now you can understand what I'm trying to say. Dus nu kunt u begrijpen wat ik wou zeggen. That is not because God wants to make sure you must die. Dat is niet dat God wil dat je per se gaat doodgaat. Not that God wants to find you guilty. Niet dat God jou schuldig wil But it is bevinden. the law. Maar het is de wet. It is the law. Het is de wet. And the law represents God. En de wet die representeert God. Like a judge will represent the queen. The king. Zoals de rechter die representeert de koning. The king is not going to be in the court. De koning die zal daar niet zijn in de rechtbank. But that man, Maar die man, the judge, de rechter, is the representative of the law of the die country. representeert de wet van het land. What makes him like that? Die hem zo maakt. His knowledge, Zijn kennis, his education, zijn ontwikkeling and the position, en de positie. and the garment he wears, En de kleding dat hij aandoet. gives him that authority. Die geeft hem die autoriteit. And the covering he has upon him En die bedekking dat op zijn hoofd gives him the heeft, authority. die geeft hem ook die autoriteit. And the word, the constitution, En het woord in het gives boek him authority. dezelfde autoriteit. So whatever the man says, Dus wat die man ook zegt, the king is behind it. de koning staat daarachter. The nation is behind it. De land staat daarachter. The constitution is behind it. The police is behind it. De politie die staat erachter. You don't see the police to say, George, Je ziet de politie die zegt, I'm not rechter, going to take him away. ik ga hem niet meenemen. No. Nee, Because the judge says, vanwege dat de rechter you are zei, guilty. je bent schuldig. And the judge based the guilty verdict on the law. En de rechter die baseerde schuldig zijn op de wet. So go back in verse 2. Dus ga terug in vers 2. Alright, verse 3 now. For what the law could not do, the law will never set you free. Dus voor wat de wet niet kon doen, de wet die zal jou nooit vrijzetten. If you have a good lawyer, Als je een goede advocaat zou hebben, he might be able to fight for you. hij kan dan voor je vechten. He might be able to stand for you. Hij kan voor je staan. But the law is not there to make you go free. Maar de wet is niet daar om jou vrij te laten. But why is the law of God could not set us free? Maar waarom kon de wet van God ons niet vrijzetten? Look at it in the next. It says, in the same verse 3, in that it was weak through the flesh. Everybody say weak through the flesh. Remember that. Herinner dat? Weak through the flesh. Krachteloos door het vlees. The Lord does not speak to the spirits. De wet die praat niet tegen de geest. And the Bible says it is the spirit that is quickened. En het is de geest die mensen dus oppompt. And the flesh profited nothing. En de vlees die krijgt daar niks van. That was the word of Jesus. Dat was het woord van Jezus. So thou shalt not commit adultery. U zult geen overspel plegen. Was speaking to the flesh. Maar spraken tot het vlees. And the flesh is weak. En het vlees is zwak. To obey. Om te gehoorzamen. To adhere. Om te doen. To fulfill. Om te voldaan. That commandment. Die gebod. So what am I saying again? Dus wat zeg ik nu? The law will not energize the flesh. De wet die zal het vlees niet bekrachtigen. The law will not empower the flesh. De wet die zal het vlees niet bekrachtigen. The law will not sanctify the flesh. De wet die zal het vlees niet verheiligen. Obey the law of God. Om de wetten van God te gehoorzamen. So what is going on? Dus wat gebeurt er? Is that you are struggling to obey it. Is dat je een strijd hebt om te gehoorzamen. What is going on? Wat gebeurt er dan? You have problem
obeying it. Je hebt probleem om te gehoorzamen. You might try today. Je probeert vandaag, Tomorrow you fall. de volgende dag ga je weer vallen. Why? Waarom? Because it was based in the flesh. Vanwege dat het gebaseerd was in het vlees. Now turn it around. Dus draai het nu om. There are many Christians, Er zijn veel christenen, so-called Christians, zogenoemde christenen, who are nominal Christians, die zijn nominale christenen, who are carnal die Christians. zijn vleeselijke christenen. They are Christians by their mouth. Er zijn christenen door hun mond. They were Christians in the flesh. Er zijn christenen in het vlees. They come to church, Zij komen naar de kerk, but they are not born again. maar ze zijn niet wederom geboren. They are still living like the Jews. Ze leven nog steeds zoals de Joden. Yes, they are living like the Jews Ze leven nog steeds als de Joden. who receive the law in the flesh. Die de wet heeft ontvangen in het vlees. An average Jewish man Een gewone doorsnee Joodse man. is trying to obey Die probeert te the gehoorzamen. 10 commandments, De 10 geboden. but it never worked for them. Maar die werkt daar niet voor. The judges came De rechters die kwamen. and they couldn't handle it. En zij konden het niet aan. God sent them kings. God die heeft koning gestuurd voor The hun. kings couldn't change them. Maar de koningen die konden hun niet God veranderen. sent them prophets. God die heeft profeten gestuurd. Prophets like Jeremiah. Profeten zoals Jeremia. Prophets like Ezekiel. Profeten zoals Ezekiel. Prophets like Daniel. Profeten zoals Prophets like Daniel. Hosea. Zoals Hosea. He spoke to them. Hij heeft gesproken tot But they were hen. rebellious. Maar ze waren aan het They rebelleren. couldn't do anything. Zij konden niks doen. Because they received the law in the flesh. Omdat zij de wet hebben ontvangen in het vlees. They were reading the Torah Ze waren de Torah aan het in lezen. the flesh. In het vlees. Jeremiah wept Jeremia die is gaan te huilen. En die heeft echt and gehuild. they said to him, En ze hebben gezegd tot hem. the word you have said to us Het woord dat je gezegd hebt tegen ons. in the name of the Lord, In de naam van de Heer. we will not do. Wij zullen het niet doen. This is exactly how they put it. Dit is precies hoe ze het hebben gezet. The word you said to us Het woord dat u hebt gezegd tegen ons. in the name of the Lord, In de naam van de Heer. we will not worship it. Wij zullen dat niet aanbidden. We will not obey it. Wij zullen dat niet gehoorzamen. For we have. They was now talking about Astaroth. Want nu praten ze dus over Astaroth. That since we baked cake unto her, Dat toen we dat hebben gebracht we naar de were Heer, blessed. wij waren gezegend. We will not worship the Lord. Wij nu aanbidden de Heer. Even God had to call Jeremiah. Zelfs God moest Jeremia roepen. Die zei, kom hier. Jeremiah, Jeremia, go ga. to the children of Rechab. Ga naar de kinderen van Rekha. He's talking about the Rechabites. Hij praat over de Rekabieten. He said, Jeremiah, when you get there, Hij zei, Jeremia, als je daar komt, tell them to drink wine. vertel hun om die wijn te drinken. And you begin to say, God, what is going on? Je zegt, oh God, wat is er nu? You are sending a prophet to go and make people to fall. Je zegt tegen de profeet om te gaan om te vallen. And I could see the face of Ezekiel. Ik kon die gezicht zien van Ezekiel. He's saying like, what is going on? Je zegt van, ja, wat is er nu? Wat is dit? He's just saying, you go there. Je zegt van, ja, ga gewoon. Open that thing. Open dat voor hem. Let them drink. Laat hun drinken. And he said, watch. En die zei, kijk. And he got there. En hij kwam daar. He said, drink. Hij zei, drink. God told me that you should drink. God heeft me gezegd dat jullie zouden I'll moeten find out to drinken. teach about this Bible verse. It's so deep. And when the day I will teach it, I'm sure your heart will change. De dag dat ik deze ga onderwijzen, uw hart zal zeker veranderen. Ik zal tijd vinden om dit te gaan onderwijzen. They looked at him, they said, we are not going to drink. Zij keken naar hem en die zeiden, wij gaan niet drinken. That's what our father Rechab told us. Dat is wat onze vader Rechab ons heeft In our verteld. generation, no drinking. In onze generatie geen drinken. God looked at the prophet and said, do you hear now? God heeft geluisterd naar de mensen die zeiden, hoor This je is a nu? man Dit is een man who gave instructions to his own children. die instructies heeft gegeven aan And zijn their father eigen had kinderen. died long time ago. En de vader die was al heel lang gestorven. The generation are still keeping his law. De generatie die houdt nog steeds vast aan zijn wet. Where is Israel, my people? Waar is Israël, mijn Teach mensen? them. En leer hun. That's the problem. Dat is het probleem. Because they were handling God in the what? Want ze waren God aan het aanbidden in het vlees. Became so much. Het werd zoveel. God said, I'm tired. Ik ben moe. For 430 years, Voor 430 jaren. between Malachi and Matthew,
Tussen Malakia en Matthäus. No prophets, Geen profeten. no seers, Geen, no law. geen wetten. They were on their own Ze waren op hunzelf. until Jesus came. Tot Jezus kwam. God has realized God heeft zich gerealiseerd. this thing is not working. Dit werkt niet. And Jesus, follow me. En volg mij nu. Verse 3. Vers For 3. what the law could not do, Voor the wat de law wet niet kon doen. could not set you free. De wet die kon In that je it niet was vrijzetten. weak through the flesh. I told you the law is attached to the flesh, and the flesh is rubbish, nothing. God, everybody say God. God. This is where the whole thing, if you capture anything, capture this one. Als je dit God sending his own son in the likeness of a sinful flesh, and for sin, condemned sin in the flesh. Praise the Lord. Prijs de Heer. The law was working with the flesh. De wet die was aan het werken met het vlees. And God was not seeing any change. En God die heeft geen enkele verandering gezien. All God was seeing is just religion. Alles wat God zag was gewoon religie. Right from the time of Abraham. Direct van de tijd van Abraham. All they were doing is religion. Alles wat er werd gedaan was religie. Observation of those religious days. Observatie van al die religieuze dagen. Feast of this and feast of that. Feest van dit en feest van dat. The heart was still darkened. Het hart was nog steeds donker. The heart was still filled with immorality. Het hart was nog steeds gevuld met The immoraliteit. heart was still filled with adultery. Het hart was nog steeds gevuld met The heart overspel. was still filled with rebellion. Het hart was nog steeds gevuld met rebellie. God sent down Jeremiah and he wept. It couldn't happen. God die heeft Jeremia gestuurd en het is niet gebeurd. Oh, he sent Ezekiel. Zo heeft Ezekiel gestuurd. Follow them to Babylon. Volg hun naar Babylon. Where they were taken into captivity. Toen zij gevangen werden genomen. Oh, they could not change. Oh, zij konden niet veranderen. Because they were all the time Want altijd religious people. waren ze gewoon religieuze That mensen. was Jewish people. Dat was als de Joodse mensen. We have many Jewish people in the church today. We hebben heel veel Joodse mensen in de kerk deze You are tijd. like them. U bent zoals hun. Still living Gewoon in zonde in leven. the flesh. Levend in het It vlees. becomes as if the church is not stronger. Het lijkt alsof de kerk niet sterk is. Because you are a carnal Christian. Omdat u een vleeselijke You christen are a bent. nominal Je Christian. bent een gewone christen. You fill the form. Je vult de formulier They in. will tell you what religion you Zij are. zullen je vragen welke religie je You will bent. say Christianity. Dan zeg je christen. That's all you owe them. Dat is alles wat je hun schuldig But you're bent. not born again. Maar je bent niet wederom You are geboren. not made a new creation. Je bent niet nieuw You gemaakt. are not sanctified. Je bent niet verheiligd. Your name is not written in the book of Je life. naam is niet geschreven in het boek van You may leven. clap the hand. Je kan de handen klappen. And the hand you are clapping, En de hand dat je klapt. God is throwing up. God die moet overgeven. Because it's in the flesh. Want het is gewoon in het vlees. The hand you are waving, De hand die je zwaait. God is saying, away with that. God die zegt ga weg Because daarmee. it is in the flesh. Want het is gewoon in het vlees. We call you, Wij roepen jou. come out. Kom terug. Kom. Pray for the church. Bid voor de kerk. And you stand up from here. En je gaat daar staan. Oh, let God do this. And you shout and you scream. En je blijft schreeuwen. Oh, laat God dit doen. En je For 10 blijft minutes you schreeuwen. are shaking and shaking. Voor 10 minuten ben je aan het schudden en schudden. Holy Spirit fire. Heilige Geest vuur. Like we pray in this place. Zoals we bidden hier in deze plek. And God has closed the window. En God die heeft de raam dicht gedaan. Because you are praying in the flesh. Omdat je aan het bidden bent in het vlees. And when you pray in the En flesh, wanneer je bidt in het vlees. demons are still doing her. De demonen die doen nog steeds. Oh. Now that they are doing her to you, Nu dat ze dan hoor tegen jou doen. they are rejoicing. Ze zijn echt blij. Because when he looks further, Want als hij verder kijkt. he sees carnal and nominal Dan Christians ziet hij vleeselijk en gewone christenen. who the spirit is not yet on them. De geest die hoort niet van He hun. looks on their forehead. Hij kijkt naar hun voorhoofd. Adultery. Gewoon voor overspel. And that's what we say, oh single, pray. And Satan even comes in the church and dances with them. En Satan die komt zelf in de kerk en danst met hun. En die blijft Because vanwege. these are fleshly Christians. Deze zijn vleeselijke christenen. When you read further, Wanneer je verder the leest. Bible says De Bijbel die zegt. the carnal man is in enmity with God. De vleeselijke man is gewoon een vijand van de And Heer. he cannot please him. En hij kan hem niet behagen. But praise the Lord. Maar prijs de Heer. The verse 3 says,
Vers 3 die zegt, God sending his own son in likeness of sinful flesh. God heeft zijn eigen zoon gezonden in gedaante, gelijk aan het zondige vlees. Listen to me here. Luister naar mij hier. That place is not saying that Jesus came as a sinner. Dit place daar, die zegt niet dat Jezus als een zondaar is Everybody say gekomen. likeness. Likeness shows that it is like, if I say likeness, it's something looks like something. In gelijkenis You betekent dat. understand? Het lijkt als. You say this photograph looks like this is and so photograph. Deze foto die lijkt op die en die persoon. So God sent his son Dus God heeft zijn in zoon, the likeness of a sinful flesh. heeft zijn zoon gezonden in gedaante, gelijk aan het zondige What does vlees. that mean? Wat betekent dat? Jesus needed to identify. Jezus die moest zich identificeren. Everybody say identify. Identify. With us. With us. Met ons. Human is flesh. Mens is vlees. And there's nothing good from woman. And From human. En er is niks goeds van mens. There's an inbred sin. Er is een, Inbred sin. er is een Born. aangeboren zonde. Listen, I told you last week. Ik heb u laatst verteld. You see this girl here? Ziet u dit meisje hier? You see what he's doing now? Ziet u nu wat hij doet? Full-time manipulation. Dat is gewoon fulltime manipulatie. You never thought I manipulated her, right? Je dacht nooit dat ze kon manipuleren, hè? If you put her down now Als je haar nu op de grond zet, and leave maybe what's it called now? Small sweet. als je snoepjes daar zet voor haar, You say, Abigail, je zegt Abigail, don't take it. pak dat niet. You will see she will be watching the mother go to the toilet. Je zal zien, ze kijkt als de moeder naar de toilet gaat. Nobody gave her that understanding. Niemand heeft haar die verstand gegeven, maar ze is zo geboren. Ze pakt dat. And if the mother is coming, En als de moeder komt, she does like that. dan doet ze zo. Nobody will teach her that this is how to overcome that kind of situation. Niemand heeft haar dat geleerd, maar dat is de manier hoe ze doen. And she will ask, who took something there? En ze zal vragen, wie heeft daar iets gepakt? She said, not me. Ze zegt, nee, niet 3 ik. sins have been committed within 5 minutes. 3 zonden is gedaan in 5 minuten. Disobedience, Ongehoorzaamheid, stealing, stelen and lying. en liegen. Nobody will say, today I want to teach you how to sin. Niemand die zal jou leren vandaag om hoe te zondigen. If you want to try what I'm saying, Als je wilt proberen wat ik zei, put her down now. zet haar nu neer Take this child, okay, he's sleeping, and put it in the hand of the mother. en zet dat kind in de hand van de moeder. You will see the face. Ja, je zal het gezicht zien. Nu al. It's already in. Ja. Come and see. Now you are laughing because you are going back to your mother. Nu lach je omdat je teruggaat naar je moeder. What is that? Wat is dat? Spirit of jealousy. De geest van jaloezie. Envy. And she will Afgunst. she will tell mama. The mama said, okay, what? Because of this child. Vanwege dat als dat kind daar bij die moeder And gaat. once this child looks at her, she will say, En als dat kind daar gaat, dan gaat ze dus zijn gezichten maken. you say, go. En zegt hij, ga. There is not your mama, it's my mama. It's not your mom, it is Now, my what are we mommy. saying? Dus wat zeggen wij? You didn't teach her to be jealous. Je hebt haar niet geleerd om jaloers te zijn. Some of you do. How many of you taught your children to be jealous? Hoeveel van jullie hebben jullie kinderen geleerd om jaloers te zijn? Thank God, I would have said maybe you are coming from Mars. Dank God, ik zou zeggen, jullie komen van Mars. It is there. Het is daar. That is the meaning coming in the likeness of the what? Flesh. Dat is het vlees. That's how Jesus came. Dat is waarom Jezus If he gekomen is. came like an angel, Als hij zou komen als een engel, our deliverance is fake. dan zou onze bevrijding gewoon And you nep can zijn. look at him and say, Jesus, Je kan naar hem kijken en zeggen, Jezus, you don't understand the flesh. je begrijpt het vlees niet. And Jesus will say, okay, En Jezus die zegt, oké, all right, come now into heaven. kom maar naar de hemel. No. Nee, That's why he will look straight at you. daarom kijkt hij direct naar say, u. 33.5 years. En die zei, 33,5 jaar I walk in the flesh. heb ik gewerkt in het vlees. 33.5 years. 33,5 jaar. In the ancient Palestine, Dat is in Palestina. I was hungry. Was ik hongerig, Like you. zoals u. I cried. Ik heb gehuild. I had emotion like you. Ik had emoties zoals u. On the cross, Op de kruis I said, heb ik gezegd dat ik dorst had. Spirits don't thirst. Geesten die hebben geen dorst. God doesn't thirst. God die heeft geen On dorst. the street of Jerusalem, Bij Jeruzalem I fell under the power of the cross because I was flesh.
viel ik onder de kracht van de kruis, omdat ik vlees was. He said, God sending his son Hij zei, God die heeft zijn zoon in gezonden the likeness of the flesh. in de gelijkenis van het vlees. Condemns sin Oordeel zonde in the flesh. in het vlees. What does that mean? Wat betekent dat? Defeated sin. De zonde die is verslagen. Defeated sin. Die heeft de zonde ontworsteld. Judge sin. Die heeft de zonde geoordeeld. Condemn sin. Zonde geoordeeld. That's why hell. Daarom hel. Jesus will not set anybody free from hell. Jezus die zet niemand vrij Because van de hel. when his back was turned like that, Want toen zijn rug he gedraaid was, condemned sin in his was body. hij zonde aan het oordelen in zijn So lichaam. that you will judge sin and deal with sin. Zodat jij zonde zou oordelen en afrekenen daarmee. The way I'm going, De manier zoals als ik ga, 4 o'clock we have not finished. 4 uur zijn we daar nog niet klaar. I know what more the Holy Spirit is telling me. Ik weet meer wat de Heilige Geest me aan het vertellen is. When you preach Jesus, Wanneer je Jezus the Holy predikt, Spirit comes alive. komt de Heilige Geest tot But leven. if I follow the temptation I have now, Maar als ik dat volg, nou die verleiding, we're not going home. dan gaan we niet naar huis. I'll see you next Sunday. Ik zie u volgende week. God zegen u.